Meer dan 1000 lezen er van de inwoners van Karspelen-Kleer. Vergezen nestkastjes. Het doel is dat de vogels in de eiken nestelen en daarna de roep opeten. Je kon de inwoners een nestkastje ophellen op Harkema. Bij u dreigt ik de eiken processieroep te komen. Dus we dachten, nou, deze actie hebben we maar doen. Gratis kastje, dat was dan meer. En we hebben al wat meisjes omhoog zitten, dus ze komen er wel in, denk ik. Ja, dank u wel. Heb je een protest van de processieroep? Bij mezelf net. Maar ik heb wel een heel dikke eiken bij hem voor in de tuin staan. En om te voorkomen dat we les krijgen, hing ik even een hokje op, zeg maar. Officieel maar er heugen, maar... De kastjes weer inzetten als natuurlijke oplossing voor het eikenroepprobleem. De gemeente wil net spuitje. Ja, dat kan je doen, maar dan spuitest alles plat. Alle kropjes, alle torretjes, alle diertjes die op een beem leven, die spuitest dan echt plat. En dat krijgt de diertjes waar de vogeltjes echt weer van leven matten. En dan jagen we de biodiversiteit voort en dat willen we absoluut net.